Ik zit hier vandaag met Hartmut Wagentin. En dankzij Hartmut dat we dit gesprek vieren delen. Hij, zoals je zei, heeft schretje. En hij wordt een beetje uit zijn leven vertalen. Hartmut, du bent hier in Vernhem geboren en ook am dorp opgewassen. Hoe weet je dat kindheid am dorp? Gingst du dort de school? Ja, dankzij voor de aanleiding eerstmaal. En we proberen dat beste te maken. Ja, ik ben in Vernhem geboren. En daar heb je de 7e levensjaar gewoond. Eerste klas dorpsschilder afgesloten. Even uiteraard dorp 1, Lichtvelde. Door dan dat de eeuwige school gemaakt. Geen stuk tot centraalschool? Ja, ik heb, moet zeggen, ik heb dat einfach goed gemaakt. Ik ben 6 jaar in de school geweest en had dan met nog 1 jaar centraalschool gemaakt. Okay. Dat ook wat bijzonder. Ja, en die centraalschooltijd, dat je van daar eind wonen of daar heim wonen hier in Philadelphia? Nee, dat we mijn voorraad voor hebben. Iedere dag mijn voorraad, 1 jaar. Dat we ook, te die tijd weer dat normaal, ja. Ja. En staan we nog niet veel meeligheden. Dat weer ook 10 kilometer of wat? Ja, meestal krijg 10 kilometer. Ja. Maar iedere dag dan wordt hem leid nog maar en dan is een jaar rest. Dan brengt die best vermiddag, maar dat moest ik je doen. Ja. Dat heeft geen jongen. Dat is een schijne kindheid, wat ik zei. Ja. En hoeveel je zuster weet je thuis? Van ja, het weer de oudste en hij nog 3 zusteren. Moest je van jullie eller uit allemaal zondag te church, daar daar of het je allemaal Bibel stond op een avond met de gaslamp nog onder stroom, moest je metkomen allemaal? De church, want om zondag moest we, zondagschool sowieso, maar dat we niet zo zeer schop, wat dat betekent, maar de vrede is zeer wanneer we dat gingen, ja. En dan, aber langsam aan de jugend na, wat speelt Ella, dan... Ja, dan we met de church, met jugendstond zo wat iets af en toe geweest, en ze mij aangeloot kregen. Maar dat we mij niet zo, weet niet, dat we niet mijn ding. Ik had dat, weet niet. In de centrale school weet ik wel mijn leraren, de mijn Reitlichkeit, mijn klassenleraren, Marga Brail, die maken ons dan ook met, hier weer dan de evangelisatie van Jans team. Ja. En die maken ons dan zeggen met, we zullen maar doorheen gaan. Ik weet dat dan een keer wezen en mocht dan, ik weet niet hoe ik dat zeggen zal, ik voor de andere deed van ik dan entscheiding getroffen had. Vreedshol wat ik vandaag zeggen, dat de leraren aan stag leed. Die ging ook niet verder? Ja, ja, Okay. ik mocht dat ook. Oké, mocht dat alle met plus? Ja, dat wordt ja, mocht dat met en plus niet zoals dat zal, ja. En daarbij blijft dat dan. Maar je als jugend en die tijd had je dan al maturidad, dat je naar de stad voor kon en schoenbaan drijven, bij Tomlich staan? Am Anfang wir das einmal mit Florida. Ah ja. Dat we Florida, dat we einmal een Schengen vernemen wat hier te komen. Dan weet ik nog niet met licht zo, dat we niet, hadden we dan niet zo. Alles aan disteren. Ja, alles aan disteren. Dat we ook sowieso te zwaar voor, ja, met licht, met dynamo. Ja. Zo of nog naast het je al met beter, met pila's, alles. En dan irgendwann ging dat even op met Florida. Hadden dan niet veel wat neentjes. Zo, maar we wisten ons ook allemaal te bewegen met die. Zo. We gaan ons dan, nou ja, schijn amusiert met dat ganze alle. Niet alle weer zo tevreden als we, maar, maar we hebben, ik würde sagen, wel niet
zodat mensen dat zij zo deden. Dat in dat dia komen daar zei. Ja. Maar je weer eindelijk allemaal een paar groepen, één groepen? Nee, we weer twee groepen, we delen ons allemaal af. Ja. Dat is weer een beetje te groot. Ah, zo. Voor één groep, ja. Dat waren weer 3, 4 weer rijden aan Matthäus. Anders zitten wij dat we ook mal de ene schrijtelijk geen mandarinen. We willen dem niet vroegen gaan en worden dan bloos eten. Ja. Op een boom meestal aan op, als je een van de eerste dan dem ogen krijgt. En dan op eenmaal zagen we, daar komt een blitslamp aan, nou ja, van op een haaf, dat weer klaar. Nee. Jongens randen dan al aan, als je waar dan de boven te zagen waar gaan. En waar dan en dat meer dan zout eten denkt, wordt de jongens zijn hier onderaan. En ik had dan wel wat ervan, ja. En zo, zo'n harmloze straatje wat we dan zo, ik meen klaar dat is wat ik zei, harmloos, maar ja. Te deed het. Dat is wat anders goed deed. Ja. Ergens was dan ook een meisje zit en die dan bevrijd. Hoe wie dat dan had? Ja, dat met de meisjes dat we am aanvang niks te zeggen, maar irgendwann vangt het ook aan. En vangt dan ook irgendwann eine. En we krijgen geen mal wat anders en wist dan nog niet goed am aanvang wat het zal. Of de groep leven aan je hier met meisjes te plannen en schijt me dan wordt met meisjes leven aanvangen, met langzamer. De vrije mal en vangen dan aan te spazieren, dat tijd al af en irgendwann bevrijd. Hoeveel zijn je hij? 3 jaar. Alles 3 meisjes. Ja. Waar trok je dan aan of hoe weet je dan als je bevrijd werd? Nou, we deden het eerste paar jaar leefde je dan aan pacht en bij de aanstaan hier. In Philadelphia? Ja, in Philadelphia. Okay. Ja. Hij deed dan te deed het op Milda schoven. Je weet je wat was, de vrouw alleen thuis, dat we ook een werkelijkheid zijn leven. Wens niet voor vers bevrieden, ja. Maar dat weet dan dat we hadden ook nog beter uit wel geleerd sowieso niet. Zo blij voor dat je een ondertitel. Ja. En verdiend deed hij dat beste geld. Ja. En zo hast u kunt die familie ernähren, om leven houden. Die waren Jarata en ergens had u bij een accident. Wat was dat voor een accident? Ja, die trok de familie zo derg en had allemaal wat goede arbeid en had ons in het huis opgebouwd. En dan 2008 gaf zich dat hij een accident had met de motorrad. Je een hond voor. En door Apagos, ja. En wat daar? Ganz genau und dat zwischen 2 Dienstag kann man das sagen, dass wir nicht Tag nach Dienstag so meist was an angegangen. Kommt er so schön abgerannt, oder sagst du dem nicht? Ich sagte ihm auch, und irgendwie hat ich sag, dass der kaum Apagos nachgegangen. Und geht nach dem und auf einmal wieder an ihrem Rad. Irgendwo hat ich den verloren. Ich weiß von dort nach wirklich nicht, ein einzige fehlt mir da von das Ganze. Aber der wird auf einmal knallt das bloß. Ich weiß, dass ich heute noch neu gelassen mit einem Daumenrad, einen kleinen 110er. Ein Arm habe ich mit Gerätschaften und mit einer Hand bloß hat auch gereicht für die gereden. Und dann am Natten Sonntag stehe ich noch und ich habe für Eva und drückt mich dann im Genäht. De wirbel uit en klampe de nerven af. Ja. Weegt u dan bezenningsloos? Voor één moment. Dat we eenmaal während dat eindje van waar ik je voetbal ongeveer, dat eindje fehlt me. Dat is alles met je krijgen wieder? Alles met je krijgen. En er komen dan een paar jongens te helpen. Ik wil echt dan gelegen hebben dat ik vandaag niet. Ik weet plus dat ik niet speelde en ik kon me niet helpen. En irgendwie scheef op een kop lagen. Wou je nou wat ik nu niet meer beschrijven kan, had ik niet nooit gevraagd. Dan wil ik hebben de jongens zullen me op mijn ridje draaien. Ik wil in een huis zitten. Ik zag voor mij zo groot irgendwie. Dat is hier. Hier.
En dat wil me niet tijdelijk, ik wil me helpen. Je had bloos mijn ogen, dat eeuwige, dat weer... Oud. Was, dat weer dus van bloos de kap alleen daar lag. Ja. En dan vroeg hij toen of ze mij wil op mijn rijden draaien. Dan zei hij nee, dat wil niet. Dat wil niet, want ze zeiden op mijn radio van irgendwo een aanval is, dag laten wachten wat de ambulance komt. En ik had op een knop laft, toen ze mij dat irgendwie aftreden reden, laft terug. Dat deed hij dat toch. En die hadden dan ook de ambulance al geroepen? Die roepte dan de ambulance. De commissaris en mijn vrouw roepte die aan alles daar dat ik gaf aan de nummer en zij roepte aan. So. Wie interessant, en daar had aan de Copaco krijgt de vijf erop gezet. Ja. En de nummer, dat hou je door? Ja, so, dat werd dan wat neer en... Kom je op een dag thuis? Ja, en dat willen die mensen krijgt niet leven, dat weer een andere nummer. Weet je, dat weer van vandaag zo, en dat is mijn vandaag nog zo zat gebleven. Wow, dat had ik al aan kop, ja, dat is ganz klar dan. Ik weet dat ik wilde met een ambulance dan had en we was voor wat eerste hulp. Dan had ik me dan dat ook verlaatst, mijn brillenriemen hier opgesneden. Dat hangt zo meest bezien, bij de wat. Nee, dat dan weer touw en dat worden ze dan aan dat het geen veiling had. Dan ging je dan op naar zijn Sjan. Nou, en ja, zeker wat ze dan uitvangen dat het probleem om je niet weer. Daarna wordt het eenmaal afgedraaid weer en door wordt me dat klaar. Dat wanneer ik door gestorven bij die accident, dan weer ik aan de falsche boom gekomen. Oké, zoveel had u aan die kindheid en die jugend met je gekregen, dat dat 2 weken gaf. En dus u wist allemaal wat dan nog niet? Nee, wat dan, want mij vroeger dan dat je allemaal had tijd. Dat had nog tijd. Dat wordt het dan wat te laat afschuiven. U had tijd ergens waren die te bekeren? Ja, dat dacht ik allemaal zo dat tijd man ganz te laat. Ja? Want dat wat hem storen en zo. Ik weet dat ook door een predjammer, die heeft mij vele maal gevraagd. Wanneer je was? Had met wanneer je was te moeten. Verder? Ja, voor een accident. Ja. Wanneer je was te moeten, die leven anderen dan zei hij hem allemaal nog niet. En allemaal, dat gaf het met mij niet gehad. En die tijd, wat ik zei, nervt me dat een beetje, maar dat weet ik. Eén dag kwam die waar en dan hij had die zei ik kon wat hij wil, dan zei ik hem, want het eerste weet weer wat ik aan bescheid zei. Dat had je aber niet kon. Zo. Aber... Is hij gestorven verder? Ja. Ah, oké. Zo. Aber... Oké. Maar hier komt hij dat dan zo terug, wanneer ik nu ganz tot 2 weken aan de falsche richting gegaan. Ja, dat weer. En als een Jan, als hij toch eenmaal krank is, ganz klar, ik weet allemaal waar dat klaar, die hielden mij, en ja, hoe zou ik zeggen, ja, betijbank een beetje, het niet te klaar weer. En als ik Kunst du die dan door bekeren? Oder roepst du wem, einen Mensch, oder mit wem du reden kannst, oder denkst du dat allein, die Jesus evalueren? Dan, nee, dat weer dan kennen. Ik had keinen meer op, ik weer dan endlich ganz alleen. En ik versprook had dan van wie hier wieder wel uit. Ah ja, endlich ganz alleen. En ze zei ook, hij zal mij mensen zeggen met wanneer ik kon wieder arbeiden, top arbeiden, dat ik dat richtig mocht. En dat trok zich op. De mensen die komen en willen mij helpen, ik zeg immer, ik wel, maar dat ze bijna irgendwie nog niet, ik krijg me nog niet rijden dafür. En dan gaf me dan een aan rood dat weer kut, want ik nog niet rijden weer. Ik zal rijden dafür. En statt plus, voor de mensen zal ik dat niet doen. Dat zei ik hem, dat wil ik niet. Dat wil ik vermijden. Hè? Ja, maar du wist dat dan ook al ganz klar van de dag uit dat du willst endlich met je link blijven, oder wat? Zitten die dat?
Nee, die haben mir wenig gesagt. In Wirklichkeit, die bloß mit ein bisschen Eiweiß und so, aber das war dünner. Ah, okay. Aber niemals ganz klar gesagt, was wäre. Het is nog s'nachts sehr verder. Dat kwam nog 2 jaar. Ah ja. Na dem accident, dann traf ik een dokter van Asunción, wat mij dat dan behandeld had. En die zeiden me dat dan, dat het endlich medizinisch zijn gelähmt wird blijven. En, ja. Gut, wir kommen ein bisschen von Jant auf, aber irgendwann hast du dann doch Menschen gefunden, mit denen du reden kannst. Het had ten leid van Anfang an, als ik dan treed, een zeer goede bijleiding. Hier in Philadelphia. Ik lag hier dan nog een paar maanden im Krankenhuis. En wat ik me meestal helpen kon, was het beentje. Dat ik hem rolstoel nemen kon. Also dat bedert zich langzaam? Langzaam bedert zich dat. Dat we iedere dag met fysiotherapie en sport maken. Die gaan we ook niet op. Zo. Dat we mijn lijkt dat ik wil dan endlich al. Abgeben? Ja, want de tijd sowieso anders dan dacht ik bij mij zo. Het woord wordt ik dan niet schrijtelijk anstrengen waren. Dat sowieso niet tijd, ja. Maar vanaf ziet vrouw dat ik niet ganz abgegeven heb en die van krank is weinig. Ja, en die maken me immer wat aan uit. God wil met mij nog ergens wat doen. En dat weet me immer, dat leid, plus ik weet niet wat, ik mocht dat maar weten. Maar dat mag je goed weten. Irgendwann zei we dat, ja, dat viert ons toch aan. Ja. So, dann kannst du hier mit Menschen im Gespräch sein und ja, bezieht hast du dich eigentlich praktisch allein oder so und dann kommt das Thema mit der Taufe. Dan kwam dat thema en dan moet ik over nog verder eenmaal ferm Taufe en ja recht, nog eenmaal een rechtsentscheidung met personen. Okay. En die dat kan ze dan erklären. Dat eenmaal erklären wat we en zo, dat we zeer zijn als dat is eenmaal in dat arbeid zo zeer aanmeetbaar dat ik irgendwann zegt zo van de eerste dag gekomen van nou maar dat wanneer het nog wel, ja. En dan de ganze met de Taufe, dem Unjahrrechtwerk maakt het weer zeer interessant. Schijn gewonnen. Veel dat hij geleerd en vanochtend naast iets verder uit hem dat werkelijk gemaakt heeft. Ja. Weegst du dann auch einmal an die Situation, wo du sagst, das halt überhaupt nicht, ich will nicht mehr leben oder Gott, warum das du sind? Ja, dat heb ik me eenmaal gevraagd. Waarom krijg ik mee? Waarom de zeggen? En waarom, want het sowieso niet meer nicht gehen kann, nicht ohne Schreite oder immer ohne Hilfe. Dann will ich endlich nutzlos, und ich will ja man steht ja arbeitsamer Mensch und ich will das wieder tun und das kann ich mir nicht nutzbar machen. Und ich kam zu dem Entschluss, Gott weiß mir das ganz klar, dass ich in Wirklichkeit nicht vorher will, hat genommen. Ich musste mir einmal Geld beleren. Ja, dat we hard over dat heeft zich gelernt. Ja. Du bist dann nu hoeveel jaar am Ende? Mehrere Jahre, das ist noch nicht 10, 12 Jahre. 12 Jahre, ja. Bist du noch mal am Ende, werden die Kinder dann al uit dem Huis? Ja, de jongste weer dan nog. Die weer dan nog thuis, de andere bij de achter weer dan al van thuis. Heeft de familie zich waarschijnlijk sehr ook gefreut? Ja, die waren zeer tevreden dat ik mal endlich kon den Scherat maken. Ja. En wo ging het dan wieder? Dacht du, du willst niet ohne Arbeit bleiben oder wat, du denkst nicht ergens wat arbeiten? Ja, am Anfang war das schwierig. Irgendwo, körperliche Arbeit konnte ich nicht mehr. Und ich habe dann sehr ram gesagt und auch was gefangen, dass die Küste sehr lang, was ich eine Anstellung krieg.
Dat eerste weer om daar bij de Maltjari bij ons afhouden dan werd. Dat zit je weer aan, kom afschrijven ze. En vandaar je dan super en had ook een goede aanstelling gevonden zo. Wat is u dan super? Dat deed ik nu moment als met camera's overwaken. Dat is een goede. Ja. Voor mij vielleicht te langweilig, aber du kannst das. Ja, dat is gelegentlich sehr langweilig, aber dat is een arbeid wat ik doen kan. Ja. Ik bruk me dan niet scherpelijk aanstrengen. Met Anja wordt het wel, aber... Wenn wat fehlt, wer het lampt heeft, telefoon nemen, andere weg. Chef, hier, zeg je nee. Ja, ze ongeveer aan te tijden. Die hadden dan onze guardias van de derde alle wegen. Toen had ik radioverbinding met hem. Telefoon wordt allemaal dan veel. Dat is een schijne arbeid. Dat leef ik. Als zeer veel camera's hebben we daar. Als het alleen met veel, maar we gebruiken die dan veel events. Wat het dan is aan waar nachher nooit zitten. En erin wat geweest is. So du kannst die aber eigentlich ganz allein behalten nu? Ja, nu moment. Test du noch einmal Physiotherapie dan ook? Ja, ik kon mezelf helpen. Ik met karetje gaan. Daarom wel het nog niet. En fysiotherapie 2 maal de week. Immer nog. Om dat te huilen wat ik heb. En eenmaal de week nog een beetje masseren de benen zo dat hij in beweging blijven. Zo, ik heb mijn charpen in orde te houden. Ja. Du kannst met auto gas geven, dat hele kannst du. Auto voor kan ik. Ik heb een automaat nu, dat werkt met lijsten. Ja. We varen een beetje zwaar, maar ja, dat is alles. Het zie ik nog niet, we zijn nog niet irgendwo in een situatie gekomen waar het werkelijk, waar de trap aankomt, maar het wordt zeggen dat is niet een probleem. Ja. Maar gewoon dat zwaar met het rijtje, voetsmij? Voetsmij, ik gebruik schrijdelijk veel kracht voor het kunnen, wens het alle zo gelähmt is. Ik kan mijn charpa speren, maar schwer, het is alles zeer schwer. Ja. Maar ik probeer dat het wens zo dat. Fijn, wie zit het zo, du bist ook zo charpelig ist, gezond of goed storch, eten goed? Ja, dat is alles. Dat leider schmeidt het veel te zijn alles. Het wordt vroeger nog zo goed pakken. Ja. Het wordt te matcheretje gewoon wordt hier een paar kilo's afgeven. Dat is leeftijd zegt als je doen dat is schwer. Ja. Ja. Fijn. Wo is die andere tijd weet wat met je kennen voor je leven, want dat vielleicht jonge touwtjes, met ouder wat nog niet in de gemeente zijn, tjitje, touwtje, touwharsje. Ja, dat het wordt wel een uitmaken. Iedereen bij dem schrijd nog niet gemaakt heeft, dat vielleicht niet zo lang uit te schuwen als ik dat deed. Ik leer dat is beter, man vangt daar geen met aan. In Chilenia man wacht zwander als het en ik had mijn vernemen weer aan mijn bad te laat te wachten. Voor de laatste dag weet ik op mijn stoelbad vielleicht. Kan me dan niemand zeggen dat sorry om je maakt, maar dit accident leert me dat ik kan een te laat geven. Want in dit moment denkt man plus aan de weide wat man heeft, wat wordt het geven, wat het schaffen, hoe gaan. En daarin mocht het niet meer uitmaken. Dat aan de tijd, dat is niet weggesmeten tijd. En dat lohnt zich de Entscheidung für Jesus, für Gott te maken, want dat is dat waar we in werkelijkheid alle gaan willen. Dat is dat wat nachher man de Ewigkeit sagt, wird nicht abhört, ja? Jo. Dat zijn we ons eigentlich meest niet verstellen, hoe lang dat is. Krijg dat is, en dat is hier, op hier is op werkelijkheid maar een stootje, ten verlicht te de Ewigkeit. En waarom moet we dat, ik vraag me vandaag naar waarom hij dat niet doen, maar ik weet het ook niet, hij de antwoord niet ver.
Hat einfach nicht getan. So, aber nu zit ik froh dat ik dat gedaan heb. Ik mocht iedereen mitmaken. Maak dem geld ook wanneer je dem nog niet gedaan hebt. Dat lohnt zich. Dat stelt sich, wat we hier maar beirrt zijn, te vielleicht de Ewigkeit lohnt sich dat. Dankeschön, Hartmut, für den Gespräch, für den abrechten Zeugnis. Und ich hoffe, Ihnen hat das auch gefallen und wünsche Ihnen allen einen guten Tag wieder.